altijd de draaiorgels en de oldtimers van de veteranenclub. We moeten dat wat breder dragen. We willen graag de hele binnenstad een mooi groot museum vermijden. En ik denk dat we daar wel in slagen binnen. En ik trots de hele stad, overal en het wetter meenemen en het markt. Ja, en alles staat gewoon vol. Dat is super. Het is heel gezellig, we hebben mooi waar erbij en er is een protte publiek. Ja, het is geweldig en er heerst gewoon een feeststemming. We worden echt alles wat riet en beweegt, daar hebben we deze dag voor georganiseerd. Wat we eigenlijk wel wat meer hebben, dat zijn de oude brommers en oude Solexen. Maar het is vaak, die rieden liever dan dat ze stilstaan. Maar dat hier wel een mooie aanvulling is. Dit is echt voor het eerst en we hopen volgend jaar dat het nog groter en mooier is. Alhoewel het nou ook erg gezellig is. Wind, wind, der boven maar wind. Der wird drauf wiehen, wenn wir längst nicht mehr sind. Das ist der Wind, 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 der boven maar wind. Dit is de oudste Amazone van Nederland, met een Nederlands kenteken. Dit is een 6-volt Amazone nog, met een B16B motor, met een dubbele carburateur. Ik ben hier al bijna 20 jaar al eigenaar van. En dit is eigenlijk mijn grote trots van de meerdere auto's die ik heb. Maar vandaar dat ik juurt deze auto pronkje hier op pronkje daar. Ja, deze Volvo Amazone, uit welke jaar komt er? Van 1958. Dus het is al een hele leeftijd. Al de verskorrens, ja. Hey, waar komt die liefde voor oude auto's bij? Oh, dat is een leuk verhaal. Ik ben vrachtwagenchauffeur van beroep. Ik heb door heel Europa heen rijden. Zweden is een beetje mijn lievelingsland geworden. Toen ben ik op binnenland bij rijden gegaan. En ik houd ook wel van klassieke auto's. Dus ik denk, ja, dan wil ik een Zweedse klassieke auto hebben. En zo is dat begonnen. Dus van 1 naar 2, naar 3, naar 4, naar 5, naar 6, naar 7, naar 8, naar 9. En dan is een gepassioneerd autoliefhebber. Is er nou een auto waarvan ze zei dan, als dat in mijn collectie komt, dan werkelijk weer, dan kies me het gelukkiger meisje? Nee, deze Amazone ben ik al heel wies mee. Ik ga wel overtocht om een P1900 in mijn collectie te nemen. Alleen ik ga in de auto zitten, letter. En dat voelt me zo bar ouwe. Dus ik kon haast net achter het stuur zitten. Er is zoveel weinig ruimte voor mij. Dus nee, ik bloot toch bij deze auto en dit bloot mijn grote vriendin.